Dit is familie Zijlstra uit Drachten. En zij haar al vaker mensen opvangen. Uit Congo of Irak, het maakt het de familie Zijlstra net uit. Elsenien is welkom en om hield ik, Elsenien kan het wan. Zorg dat ze hun eigen gang kunnen gaan. En bijvoorbeeld met eten, hun gewoonten zijn heel anders. Laat ze zelf hun eigen eten kopen en zelf hun tijden regelen in de keuken. En we hebben tijd genoeg over om zelf in de keuken te zijn. En dan loopt het erop uit dat je gewoon mee eet met z'n allen. Maar gewoon in het begin even. Gewoon hun gang laten gaan. Dit is de familie Van der Vliet, ek uit Drachten. 2 keer eerder hadden ze vlechtelingen een kamer, eten en een bed doen. De eerste keer was 2 weken, maar toen waren wij op vakantie. En dus krijg je een vreemd iemand in je huis. En we gingen zelf op vakantie. Stelt u gewoon uw huis beschikbaar? Ja, en toen hebben we het losgelaten. Van weet je, geniet van het huis, geniet van de rust. Het was een vrouw die veel had meegemaakt, getraumatiseerd. En ze was dolgelukkig. Pakte zo goed uit. Saskia had er geen moment spiet van hoorn en raadt het Elsen niet in hoorn om dit echt te doen. Want hoe wil je zelf dat mensen met je omgaan? Dus we hadden zoiets van, kom maar. Het was een vrouw, hè? We hebben 4 dochters. Dus we zeiden van, nou, liever geen man voor ons gezin. Dat past niet. Wat kunnen wij doen? Wij kunnen een paar weken wel een kamer kwijt. En hoe is dat gegaan? Super. Fantastisch. en nevens vrouw Zijlstra de Roos, maar je toch vooral naar jezelf zien. Want een libber lang op de vlucht wijzen, een libber lang in angst leven, nee, dat wil je zelfs echt net. En dus... En wat u niet wil dat u geschiet, doet het ook een ander niet.